Het zijn slapeloze nachten voor Zeeuwen met familie in Turkije. Ja, het doet echt heel pijn bij mezelf. Ja, 's avonds kan je echt niet slapen omdat je hoofd echt daar zit. En verder in deze uitzending. PFAS-verbod heeft nog lange weg te gaan. En gaat Burghaamstede ontruimd worden? Goedenavond. Het dodental van de aardbevingen in Turkije en Syrië staat nu op meer dan 5000 en blijft oplopen. En volgens de Wereldgezondheidsorganisatie zijn 23 miljoen mensen getroffen. Het is ook voor veel Zeeuwse Turken hun geboortegrond, zoals van Yücel Yurdem, raadslid in Middelburg en daarnaast ook docent en ondernemer. Hij heeft er nog veel familie wonen. Yücel Yurdem volgt het nieuws uit Turkije op de voet. Vooral vanuit zijn geboortestad Batman. De plek ligt 300 kilometer van het epicentrum van de beving en is het gebied waar nog altijd zijn 3 zussen wonen. Met alle 3 zussen gesproken. Gelukkig gaat het met alle 3 goed. Maar ze slapen allemaal in de auto nog steeds. Want door de bevingen zitten woningen vol scheuren. Er is angst dat door naschokken gebouwen nog altijd kunnen instorten. Buiten slapen is de enige optie en dat met temperaturen ver onder het vriespunt. Ja, het doet echt heel pijn bij mezelf. Ja, 's avonds kan je echt niet slapen omdat je hoofd echt daar zit. Yücel's familie leeft waarschijnlijk nog lange tijd op straat. Eerst is er inspectie nodig en dat kan nog weken tot maanden duren. Dat maakt het nog moeilijker voor mezelf eigenlijk. Het enige wat je doet, probeer echt contact te zoeken met die mensen, probeer ergens te helpen. Ik ben zelf hier bezig hier en daar wat initiatieven te nemen om die mensen in Turkije te kunnen helpen. De ondernemer en raadslid is samen met Zeeuwse Turken inzamelingsacties gestart. Zo hoopt hij vanuit Zeeland toch een steentje bij te dragen. Nederland en nog 4 andere Europese landen willen een verbod op PFAS. Daar is een voorstel voor ingediend en dat is vandaag openbaar gemaakt. Per 2025 zouden PFAS-chemicaliën niet meer gemaakt mogen worden. Nooit eerder is er zo'n groot verbod op stoffen ingediend. Het restrictievoorstel, zoals het verbod genoemd wordt, werd op 13 januari al ingeleverd bij het Europese Agentschap voor Chemicaliën. Maar nu is de tekst openbaar. Bedoeling is dat er zo'n 10.000 PFAS-verboden gaan worden. Noorwegen, Duitsland, Zweden, Denemarken en Nederland vinden het niet verantwoord dat de zogenoemde forever chemicals in productie blijven. De chemische industrie is niet blij met het voorstel. Zij vinden dat alleen de aangetoonde gevaarlijke PFAS verboden moeten worden. In het voorstel zit enige ruimte voor een overgang voor de industrie. Als je nu zegt, ik ga PFAS verbieden in alle toepassingen, dan zou dat een grote impact hebben. En daarom hebben we zogenaamde transitieperiodes, introduceren we. Die stellen wij voor. Dat is nodig om de industrie de tijd te geven om die transitie te bewerkstelligen. Als het verbod wordt aangenomen, betekent dat niet dat we snel van de PFAS die nu in het milieu en ons lichaam rondzwerven, af zullen zijn. Dat gaat langzaam, dus dat gaat over decennia. Dus dat duurt lang, maar we hopen dat we op tijd zijn om te voorkomen dat er echt nadelige effecten zijn op ecosystemen en op mensen. In Brussel is verslaggever Pim van den Bergen. Pim, wij in Zeeland krijgen nogal wat PFAS uit België via de Westerschelde. Waarom staan zij niet op de lijst van landen die dat voorstel indienden? Ja, mij is verteld dat dat geen onwil is, maar meer te maken heeft met de manier waarop bestuurlijk België in elkaar zit. Je hebt een regering in Wallonië, je hebt een regering in Vlaanderen en blijkbaar kunnen die niet samen aanschuiven als één België bij deze landen. Erg ingewikkeld en wat mij betreft ook niet doeltreffend. En terwijl vandaag maar weer eens bleek dat uit Antwerpen nog meer PFAS komt dan verwacht. Ja, uit de schoorstenen van afvalverwerker Indaver. We wisten al dat zij PFAS loosden in het water. Maar het RIVM zegt nu dat er onverbrande PFAS uit de schoorstenen komen. Met alle gevolgen van dien voor mens en milieu. Ja. Dan terug naar dat voorstel voor het verbod van vandaag. Wat is nu het vervolg? Nou, het ligt nu op tafel. Iedereen kan er 6 maanden zijn of haar mening over geven. Dat wordt allemaal bij elkaar gesprokkeld en dan komt er uiteindelijk een definitief voorstel. Als de lidstaten daar ja tegen zeggen, dan is er een verbod. Optimisten zeggen 2025, realisten zeggen 2026, maar pessimisten houden vast aan 2027. Dankjewel, Pim.
Een nieuw bestralingsapparaat voor het ZRTI in Vlissingen. Behandelingen voor patiënten met kanker zijn daarmee sneller. Ze duren gemiddeld 7 minuten. Vanmorgen kwam het nieuwe apparaat aan. Naast sneller worden de bestralingen ook beter. Het belangrijkste voordeel van dit apparaat is dat we per dag kunnen inspelen op anatomische variaties in de patiënt. Dat wil zeggen dat je elke dag een andere blaasvulling, darmvulling en dergelijke hebt. En dit apparaat kan op dat moment dat iemand op tafel ligt, het bestralingsplan daarop aanpassen. Het apparaat zal voornamelijk gebruikt worden voor patiënten met prostaatkanker. De komende tijd wordt het geïnstalleerd en getest. En in april zou dan de eerste patiënt ermee behandeld kunnen worden. De sluisdeur voor de nieuwe sluis in Terneuzen is vandaag op zijn plek gezet. Gisteravond werd het enorme gevaarte al verticaal gezet en vandaag in de deurkas geschoven. Dit is de eerste van 4 sluisdeuren die de komende tijd worden geplaatst. Nog dit jaar zullen de eerste schepen door de nieuwe sluis varen. Organisatoren van evenementen in Vlissingen hebben kritiek op de gemeente. Er wordt eerder tegengewerkt dan meegewerkt, zeggen ze. De afgelopen tijd gingen evenementen als Rescue, de Nieuwjaarsduik en de komende Pinksteren Cuisine Machine niet door. En nu is bijvoorbeeld voor Bevrijdingsdag ook niet duidelijk wat er gaat gebeuren. Er wordt globaal mondeling een richting gegeven, maar er is nog echt absoluut nog geen kogel door de kerk. En ik vind het vreemd dat zo'n evenement, ook in een hoge veiligheidscategorie, dat het eigenlijk nog een beetje in het beginstadium van locatieorganisatie staat. Geven aan waar bepaalde evenementen in Vlissingen mogen worden georganiseerd en waar pertinent niet. Dan weet iedereen waar die aan toe is. Dat bepleiten nu 4 organisatoren van evenementen. De gemeente zegt zich deels te herkennen in de kritiek. Op 2 maart is er een overleg over de kwestie. Het onderzoek naar de effecten van het tolvrij maken van de Westerschelde-tunnel wordt uitgebreid en duurt daardoor langer dan gepland. Minister Mark Harbers wil dat specifiek onderzocht wordt wat de effecten zijn als het vrachtverkeer vanaf 2025 wel tol moet blijven betalen. In september vorig jaar stemde de hele Tweede Kamer voor het tolvrij maken van de Westerschelde-tunnel in 2025 voor personenvervoer. Voor vrachtauto's wil de Kamer eerst weten welke risico's eraan kleven als de tunnel ook daar tolvrij voor wordt gemaakt. En dus begon de provincie met een onderzoek. Nou, we hebben uiteindelijk in het onderzoek wat al liep gekeken naar welke effecten heeft de tolvrij maken op het verkeer. Wat we niet gedaan hebben is onderscheid gemaakt naar personenvervoer en vrachtverkeer. En dat wil minister Mark Harbers wel, want zowel hij als de Tweede Kamer willen weten wat meer vrachtverkeer betekent voor de stikstofuitstoot. En dus gaat het onderzoek nog wat langer duren. Als het Rijk mij verzoekt om daar meer inzicht in te hebben, dan werk ik daar natuurlijk graag aan mee. Maar mijn inzet blijft niet alleen voor personenauto's tolvrij, en dat gaat zeker gebeuren, maar ook voor het vrachtverkeer. Want die hebben daar heel veel baat bij en we hebben heel veel transportbedrijven. We gaan naar politiek verslaggever Heiko Strietman bij het Tolplein. Heiko, extra onderzoek dus naar dat vrachtverkeer. Wat betekent dat? Nou ja, we weten al dat men meer vrachtverkeer verwacht als de tolpoortjes hier achter mij omhoog blijven staan. En even simpel gezegd, meer vrachtverkeer betekent meer uitstoot. Nou, dat is dus waar naar gekeken moet gaan worden. Ja, dat heeft dan dus ook gevolgen voor de totale stikstofuitstoot in Zeeland. Ja, dat is waar de Tweede Kamer bang voor is. Bij de provincie vragen ze zich juist steeds meer af van ja, moet je die stikstofproblematiek hier wel bij betrekken? Want zo zeggen ze, het is geen nieuw project. Er wordt geen nieuw huis gebouwd, er wordt geen nieuwe weg aangelegd. Nou, gedeputeerde Harry van der Maas verwoordt het als volgt. Het lijkt mij geen project in het kader van stikstof, want het is een tunnel tolvrij maken. Plus, ja, niemand gaat voor de lol de weg op, dus je zult wel wat verschuivingen krijgen. Misschien iets minder bij Antwerpen, iets meer door de Westerschelde-tunnel de 58. Die verschuivingen, die zie ik wel gebeuren. Tegelijkertijd op het ene plekje wat minder, op het andere plekje wat meer. Dat is onder de streep nog hetzelfde of bijna hetzelfde. Iets van autonome groei, oké, maar ik denk niet dat mensen voor de lol allerlei ritjes door de tunnel gaan maken. Ja, en volgens Van der Maas speelt extra stikstofuitstoot, dus de regelgeving daaromheen bij tolvrij maken geen rol. Waarom dan toch dat nieuwe onderzoek?
Omdat het moet van de minister, hij moet het dan weer van de Tweede Kamer. Overigens wordt er niet alleen gekeken naar die stikstofuitstoot. Ze kijken ook naar andere effecten, bijvoorbeeld geluidseffecten en geluidsoverlast die op kan treden als er meer auto's door die poortjes heen gaan. Maar alles zal afhangen wat minister Harbers er uiteindelijk mee gaat doen. Gaat hij van die stikstofuitstoot een issue maken, dan is de kans groot dat het vrachtverkeer ook na 2025 moet blijven betalen. Heiko, dankjewel. Op veel plaatsen mistbanken vanmorgen, maar verder werd het een zonnige dag. Alleen op Schouwen-Duiveland was lokaal nog wat bewolking. Het was 4 tot 6 graden. Vannacht vriest het, dus kans op gladheid morgenochtend. En ook dan begint de dag weer met mist. Maar het wordt al snel zonnig, net als vandaag. De dagen erna raakt het meer bewolkt. Veel inwoners van Burghaamstede keken gek op vandaag. In de bus lag een brief van de provincie en de gemeente, waarin stond dat delen van het dorp worden onteigend en ontruimd. Er zou namelijk uranium gewonnen gaan worden in het dorp, een grondstof voor kernenergie. Dit is die brief, maar het blijkt een nepbrief te zijn. Hij zou op 3000 adressen zijn bezorgd. De gemeente Schouwen-Duiveland heeft aangifte gedaan van valsheid in geschriften. En meer over deze brief en de reacties daarop vindt u op onze website. Daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een fijne avond en tot morgen.